Nou, terwijl de studenten van het Solar Team Eindhoven bezig zijn met de voorbereidingen voor de World Solar Challenge, zit ik bij hoogleraar Maarten Stijnboeg. Als ik dan inderdaad kijk naar die auto's en de auto's die door de studenten zijn gemaakt de afgelopen challenges, hè, dus de in 2013 en 2015, dan denk ik soms, waarom rij ik nog niet in een zonneauto naar mijn werk? Omdat het ontwikkelen van een auto heel erg veel geld kost. Dan praat je niet over 1 miljoen, dan praat je niet over 10 miljoen, dan praat je over 100 miljoen, dan praat je over 1000 miljoen. En ja, dat krijg je niet zomaar bij elkaar. En de bestaande industrie heeft natuurlijk al een hele ontwerpcyclus. Maar ook daarvoor is het heel moeilijk om zomaar helemaal over te stappen op een heel nieuw ontwerp. Als je optelt hoeveel menskracht je daarvoor nodig hebt, dat is heel veel. Is het nou wel zo dat u gelooft in bijvoorbeeld een zonnecel op een auto als zijnde iets wat in de toekomst iets is wat we vaker gaan zien? Ik denk zeker dat we zonnecellen op daken van auto's vaker zullen zien. Ik zou het niet de toekomst willen noemen, want ik bijvoorbeeld geloof in Nederland dat het zo zal zijn dat onze infrastructuur, onze laadinfrastructuur zo goed is dat het bij ons niet zo heel veel uitmaakt of je zonnecellen op je dak liggen of op je auto. En dan heb je toch iets meer ontwerpvrijheid zonder de zonnecellen op je dak. Dus ik ben ervan overtuigd in 2030 dat we heel veel meer elektrische auto's zullen zien op de weg. En daar zullen hopelijk ook een aantal zonnewagens tussen rijden. En hopelijk ook een aantal die echt gewoon zijn ontworpen zoals deze zonnewagens, zoals de Stella en de Lightyear auto. Ik verwacht niet in Nederland dat het er heel veel zullen zijn, maar ik hoop zeker dat dat een bepaald percentage is. Ja. Hoe belangrijk is zo'n wedstrijd, zo'n World Solar Challenge eigenlijk? Ik denk dat elke challenge op deze manier voor studenten eigenlijk ertoe bijdraagt dat je A, het grote publiek bewust maakt dat we aan een transitie bezig zijn, dat we allemaal naar duurzame energie overgaan en dat mobiliteit daar een onderdeel van is. Het tweede aspect is dat technologisch er ook een aantal interessante dingen gebeuren, want ja, wij van de oudere generatie, zeg maar ook de mensen die in automotive bedrijven werken, wij zeggen heel snel van, ah, dat kan niet. Een auto op zonne-energie, of ja, dat is wel leuk voor als je met één persoon wil reizen. En onze Stella-studenten laten gewoon zien dat het ook voor een gezin kan. En misschien is die auto nog niet helemaal met alle kreukelzones erbij helemaal klaar om op de openbare weg altijd te rijden, maar ze laten wel zien dat er een stap naar de toekomst mogelijk is, disruptief denken, ja, die iedereen toch wel even aan het denken zet. Dus dat vind ik een belangrijk aspect. En het derde vind ik voor de studenten zelf. Het is een ongelooflijke ervaring die je gewoon je leven lang niet meer vergeet.